Hey Ab. Ja. Weet je nog, 5 jaar geleden toen ik in de zuipketen was met Chans en toen jij ineens binnenkwam? Nee, vertel eens. Nou ja, ik waardeer echt dat je dat toen tegen niemand hebt gezegd. Ik waarschijnlijk vermoeden mensen het wel, maar ik weet gewoon dat jij je mond hebt gehouden. Ik heb echt geen idee waar je het over hebt, Sanne. Jij bent niet meer welkom hier. Ik heb het allemaal verzonnen. Ineke, ik wil met je praten over Schra. Schra is een goed mens. Hij helpt mij. Ineke, je moet heel even rustig blijven, oké? Kijk, ik weet dat Schra je drugs geeft. Maar er is meer. Ik weet ook dat Schra een drugslab heeft. In het tuincentrum. Ben je oké? Okay? Ineke, het is wel waar. Is niet waar. Ineke, luister. Dat hele verhaal over dat hij ze ontvoerd zou zijn door moeraswezens, dat is niet waar. Dat is bullshit. Maar heb je mezelf verteld? Ik weet wat ik je heb verteld, Ineke, maar je moet even echt heel goed naar me luisteren, want Schra heeft hij ze vermoord. Sorry dat ik je dit moet zeggen, maar het is echt waar. Dat is niet waar. Het is wel. Kijk, Ineke, lieve schat, ik zie hoe Schra mijn vader bespeelt. En weet je wat heel erg fucked up is? Is dat Schra zelf het onderzoek heeft gesaboteerd. Hij heeft zelf het hele zoekteam rondgeleid naar Heijsen om niks te vinden. En hij heeft bekend. Of nou ja, in ieder geval, ik heb een tape waarop hij zegt dat hij van meer af weet. Ja, die ga ik halen. Ik ga die tape halen, Ineke. Luister je naar me? Ik ga hem halen, ik ga hem aan jou laten horen en dan hoor je dat ik gelijk heb. Oké, okay, ben je rustig? Ben je rustig, Ineke? Luister je naar me? Oké, okay, ik ben zo terug, oké? Tapes. Teringluiers. Teringluiers. Sanne? Ik dacht dat jij op je werk was. Ik wil je helpen. Mens, hou alsjeblieft je mond. Sanne, meisje, ik ben zo blij dat je naar huis gekomen bent. Ach, pap, ik kom niet voor jou. Ik kom voor mijn tapes. Je bent een fucking corrupte bouwman. Je stopt je eigen fucking dochter in het gekkenhuis. Sanne, je begrijpt dit niet. Ik probeer je alleen te beschermen. Ik hoop dat tot je doordringt. Ik wil je helpen. Jij hebt mijn tapes gejat, lul. En jij moet niet doen alsof je mijn moeder bent. Hey Sanne. Chans, ik ben er niet voor jou, dat je dat even weet. Oké. Okay. Ik kom voor Huub. Ja, weet je waar die is? Ja, nee, ik heb geen idee, maar hij is niet hier. Oké, okay, misschien kom ik niet voor Huub. Oké, okay, maar ik dacht dat je net zei. Ja, ik weet wat ik net heb gezegd. Ik snap het gewoon niet. Chans, ik snap het gewoon echt niet. Jij zei tegen mij dat wij samen zouden gaan wonen in Utrecht. Dat we een toekomst zouden hebben. En nu, je bent gewoon een totaal ander persoon geworden. Ik ken jou niet meer. Je wil niet eens dat ik erachter kom wat er met Heijsen is gebeurd. Dat was godverdomme je vriendje. Chans, wat is er met jou gebeurd? Doe even die camera weg, ja. We kunnen toch wel zo samen weg? Ja. Dit hele dorp, iedereen hier, man, kan me gewoon gestolen worden. Shit. Dat is Huub. Oh, wauw, ik heb dit zo gemist. Oké, okay, ik ga met je weg. Maar wel met de Chans van vroeger. Wel met de Chans die ik vertrouwde. En ik wil eerst weten wat er met Heijs is gebeurd. Dan ga ik met je weg. Ik wil dat je wat ik je nu ga vertellen, dat je dat beschouwt als biecht. Kijk, ik weet niet zo goed wat er hierna gaat gebeuren, maar op deze manier is mijn verhaal in ieder geval veilig bij jou. Ik weet wie Heijs heeft vermoord. Het was Schra.
En ik denk dat Chance en Poels er ook iets mee te maken hebben. Of in ieder geval weten ze zeker dat Schra een drugslab heeft. En ik denk dat mijn vader ook heeft meegemaakt. Sanne. Ik kan eigenlijk niet geloven wat je me nu vertelt. Maar je geheim is veilig bij mij. Jongens, we moeten naar de zuipkeet. Wat? Ineke die heeft het oude jachtgeweer van IJs in die oude Schra onder schot. Kan jij een beetje door in je, alsjeblieft? Ons lieve heer zal het vast wel door de vingers zien voor deze ene keer, hè? Als Ineke Schra wat aandoet. Appie? Sanne, waar blijven jullie, godverdomme? We hebben Huub nodig. Ineke is helemaal aan het flippen. Ze heeft een fucking jachtgeweer van Heijsen. Ze denkt dat Schra een proevenmoord heeft en nu wil ze dat Diana het graf brengt. Matering, Sanne, wat heb je in godsnaam tegen haar gezegd? Ik weet het niet. Ik weet echt niet. Ik dacht... Schiet op. Dit gaat mis, Sanne. Dit gaat helemaal mis. We zijn bij de zuipkeet. Huub is de enige naar wie ze luistert. Weg, ouwe. Hoe ze achter? Ineke! Huub, blijf daar! Ineke! Blijf daar! Niet Ineke. Verder! Huub! De volgende gaat dwars door zijn kop als één iemand ook nog maar een stap dichterbij zet. Ineke! Bek, ouwe Huub! Hey, Poels, ga die scheppers voor je vader pakken. Hij zegt dat hij hier een cadeautje voor ons heeft verstopt, of niet, Tanshra? Ineke, laat dat geweer nou zakken. Vraag is zinloos. Vergeving, dat is het enige. Wat heb ik nou gezegd, bek, ouwe Huub? Ja, geef die schep maar aan je vader. We gaan graven, hè, Schra. Opstaan. Begin maar. Ineke, ik weet niet meer precies... Ik hoop dat je weet waar het is. Want anders ga je nu je eigen graf graven, hoor je me? Opschieten! Ja. Wie is dat? Hij heeft het lijk van Heijsen gewoon naast de keet begraven. Hoe pervers is dat? Ah, dan zullen de vriendjes van je vader zijn. Ik ga maar tegen ze zeggen dat ze op moeten sodemieteren, omdat er anders twee lijken in het graf liggen. Hup! Ja, ja. Papa, niet dichterbij komen. Kom mee, kom, dan ben je veilig. Papa, als je wil dat Schra blijft leven, moet je nu weggaan. Ga. Ga. Ineke, alsjeblieft, je hoeft alleen maar even te luisteren. Ik heb alleen maar geholpen om Heijsen te begraven. Ik ben de dader niet. En daar heb ik het steen van. Ja, die heb ik hier begraven voor het geval dat het ooit zou uitkomen. Ja, pak hem dan! Dan komt het gefilm nog een keer goed uit, dat Spielberg. What the fuck? Mijn tape. Hoeveel zijn het? Waar is dat tape? Als je weet wie het gedaan heeft, zeg dat dan. Ik wil een naam, Schra. Ineke, leg dat wapen neer. Het maakt niet uit of ik kapot geschoten word. Ik wil weten wie het gedaan heeft. Als hij het niet heeft gedaan, wil ik weten wie wel. Ik wil een naam, Schra. Nee, Ineke, ik heb die tape.